Ik ben Tiemen, ik ben chef-kok en mijn passie ligt bij lokale ambachten. Ik neem jou mee door heel Friesland om de mooiste en beste ambachten op te zoeken. Vandaag zijn we bij de Nijlander. Otto Jan heeft biologische Jersey koeien en daar komt fantastisch vlees van. Deze aflevering gaat dus over vlees. Welkom bij Chef Tiemen. Otto Jan, we zijn vandaag hier bij de Nijlander en achter zien we het al, de Jersey koeien. Ja. Wat is er nou bijzonder aan zo'n Jersey koei? Een Jersey koe, ik zeg altijd tegen de mensen, het is een kip met gouden eieren. Hij is maar klein, vergeleken bij de andere koeien. Maar ten eerste, hij geeft prachtige melk. Mooie dikke melk, hoog vet en eiwit. Je kunt er hele lekkere romige kaas van maken. En ja, en als het met de koe gebeurd is, ja, dan is het helaas, maar ja, dan gaat hij naar de slacht. Maar ze hebben hier gewoon een heel goed leven gehad. Koeien hoeven hier nooit op het tenen te lopen. Dus een Jersey koe doet het meer op zijn slofjes. Makkelijk. Rustiger aan. Rustiger aan. Heeft wat een relaxter leven eigenlijk. Ja, inderdaad. Totaal relaxed. Dus hij is hier een beetje aan het chillen. Ja, eigenlijk. dat kun je wel zeggen. Ja, dat kun je wel zeggen. En dat is dus nu ook dan een groot voordeel voor zo'n koe. Daardoor wordt hij lekkerder en dus ook voor het melk is het beter. Ja. Waardoor jij weer een beter product krijgt met je kaas bijvoorbeeld. Ja, dat klopt. En boter. En boter. Natuurlijk van Lian. Ja. We hebben het vlees meegekregen van Otto Jan. We zijn in de keuken en we gaan dus een gehaktbrood maken. We gaan beginnen met de mix maken. Dat doen we eerst eventjes een rood uitje en een knoflook snijden. Gesnipperd uitje erin. Knoflook. Dan hebben we het gehakt. Hoppakee, dat erin. Doen we er, nou, ik denk ongeveer 3 eitjes in. Dit zijn de eitjes van Boer Bart. Die komen bij de kipcaravan vandaan. We doen er wat kruiden in. Ik heb hier za'atar. Dat is een Mediterraanse mix met tijm, oregano, zout, peper, marjolein zit er ook in. We gaan ongeveer 1,5 lepel ketchup ook in. Ongeveer 150 gram broodkruimels. En nu gaan we lekker mengen. Zo, deze zijn een beetje te groot zoals je ziet, maakt niet uit. Wat ik vergeten ben is melk, ook heel erg belangrijk. Je vertelde net over de koeien dat ze dus tot 16 jaar oud kunnen worden. Ja. Wanneer wordt het biefstukje wat jij verkoopt of de entrecote nou eigenlijk geslacht? Is dat een jonge koe of een oude koe? Nou kijk, soms heb je wel eens een jonge koe, bijvoorbeeld die wil niet meer drachtig worden. Of die heeft allemaal verkeerde kwartieren, nou, allemaal uitontsteking wat dit meer over wil. Ja. Kijk, dat is een mooie jonge koe. Die gaat dan echt voor de horeca, altsplekjes en in lapjes. Voor technische delen. Ja. Maar heb je nou een oudere koe, kijk, het vlees dat is ook een beetje taaier. Oké. En vaak ziet de slager wel, nee, dit wordt niet vlees voor lapjes. Dan gaat hij in zijn geheel in de gehakt of in de burgers of in de wasjes. Ja, is dat de lokroep? Ja, kom er wel voor. Ja? Oh? Maar waarom doe je dit eigenlijk, Otto? Waar komt de passie vandaan voor de Jersey koeien? Jersey koeien. Kijk, voorheen hadden wij, toen we nog niet biologisch waren, hadden wij Holstein-koeien, gewoon van die zwart-witte. Ja. En die waren hoogproductief, gaven bijna 10.000 liter per koe per jaar, maar die passen niet in het bioplaatje. En deze Jersey koe past beter bij de bio. Hij produceert veel gemakkelijker. En je ziet het wel, het is gewoon een heel lief, aanhankelijk koetje. Ze zijn echt heel lief, hè? Ja. Ze zijn nieuwsgierig ook. Ja. Ze komen even hoi zeggen. Melk. Net uit de tank, dus dat is echt super vers. Ik denk dat ik er ongeveer 250 milliliter in doe. Gewoon nog even een beetje extra paneermeel doorheen. Zo.
Zo, dit is klaar. Wees niet bang om rauw gehakt te proeven. Is helemaal niet vies. Klein beetje extra zout. Zo. Treetje. Even insprayen. Zo. In de baktray doen dus. Zorgen dat alles erin zit. Even mooi verdelen. Alles wat je dus in een baktray doet of met cupcakes, dat soort dingetjes, kan je, want je wil dus geen luchtbellen onderin hebben. Wat je kan doen is dit letterlijk gewoon even op de werkbank laten vallen of even slaan. Mag best agressief. Dan weet je zeker dat alle luchtbellen zijn verdwenen. En dat het een mooi egaal deeg of brood wordt. Ik heb de oven voorverwarmd 180 graden. Dan gaat die ongeveer 45 minuten in. En dan ondertussen gaan we een biefstuk bakken. Biologisch, dat is dus voor jou wel heel erg belangrijk. Ja, Waarom? het leeft makkelijker. Nou, je hoeft niet meer te kunstmestrooien. Het is gewoon beter ook voor de grond. Ja. Nou, het is dan een chemisch goedje wat je erop gooit. Ja. Ja, dat brengt wel de groei van het grasmest mee. Ja. En hoe meer kunstmest je erop gooit, hoe blauwer is waar het gras wordt, wat donkerder. Ja. Maar het is niet puur natuur. Nee, dat is het. Het is absoluut niet puur natuur. En dan is gewoon heel veel, we hebben dus wel veel stukken land met klaver erin. Ik weet niet weet jij wat klaver doet? Nee. Klaver haalt stikstof uit de lucht, bewaalt die in zijn knalletjes in de grond en dan geeft hij het weer uit. De stikstof. En dan gewoon een natuurlijke vorm van stikstof. Dus het is een natuurlijke vorm? Ja. Ah, oké. Ja. Komt even voor je zeggen. Ja. Hallo. Truus ook wel, tante Truus. Tante Truus is dit? Nou ja, nee, ik zeg maar. Nou. Oh, we noemen hem gewoon Tante Truus. Ja, maar ja, ze zijn gewoon heel... Hi. Ze weet ook wie jij bent natuurlijk. Ja, maar bijvoorbeeld als zaak op het erf, dan hoort het fluitje, de kopjes komen omhoog en dan gaan komen ze thuis. Ja, dat is gewoon het ideale, joh. Doe je dat elke avond dan, als ze naar binnen moeten of zo? Ja, of, fluiten we even, ja. Ja? Ja, En dan komen ze gewoon. ja, wie de koe erop haalt, die fluit even, die komen eraan. Ja. En dan herkennen ze het fluitje. En dan ook niet normaal lopen hoor. Nee, dan moeten ze echt draven, hè. Rennen. Rennen, ja. Ja? Ja. Oh. Mooi, dan gaan we door, want we hebben ook een heel mooi stukje biefstuk gekregen van Antoine. Deze ligt nu, ik denk 2 uur uit de koeling. Uit het vacuüm gehaald. Heel belangrijk, juist omdat je een steak, een biefstuk, een ribeye, een entrecote, noem maar op een bepaalde cuisson wil krijgen. Cuisson betekent interne temperatuur en de gaarheid van de steak. Ik doe meestal 54 graden tot 58 graden, dat is rare, medium rare. Hoe je daar komt is eigenlijk echt gevoel of je moet het op temperatuurmeter gaan doen. Dus de temperatuurmeter erin. Ik doe het op gevoel. Je kan voelen, je hebt daar bepaalde trucjes voor. Als je je duim eigenlijk op je pink zet hier en dan dit stukje van de duim voelt. Als je steak zo aanvoelt, is het well done. Doe je die ernaast, is het medium well. Dit is medium. Dit is medium rare. En zo is het rare. Hete pan. Die staat op. Olie erin. Hij is op kamertemperatuur. Ik zout hem altijd even van tevoren. Mooi. Hij gaat in de pan. Hij is heet, want je hoort het sisselen. Je legt de steak van je af. Ja, laat hem nu maar even liggen. Hij moet zijn werk doen. Zoals je ziet, het is niet een hele dikke steak, dus hij zal heel snel op temperatuur komen. Ik denk dat deze ongeveer 1,5-2 minuten nodig heeft per kant. Om 1, een mooie krokant laag erop te krijgen. En 2, om op temperatuur te komen. Ik heb een stuk aluminiumfolie. Die gaat zo meteen de steak in als die klaar is. Waarom doe ik dat? Omdat de steak moet rusten nadat je hem gebakken hebt. Waarom is dit? De steak is een spier. En net alsof jij je onderarm brandt,
ga je in één keer heel erg je spieren aantrekken. Wordt het heel erg hard. Wat je wil is dat de steak natuurlijk zacht is, mals en dan eet het lekker. Voor het mondgevoel. Dus wat je moet doen is de spier tijd geven om te rusten nadat het gebakken heeft. Dat doen we dus in aluminiumfolie. Eén, omdat hij dan zijn warmte behoudt. En ook al zijn smaken, want anders wordt hij natuurlijk koud. Mooi, ik denk dat hij ongeveer nu 2 minuten aan één kant heeft gebakken. En zoals je ziet is hij mooi, mooi donker. Mocht het je interesseren, de krokantlaag is een knoflookteentje kneuzen. We pakken een lepel boter. Wees niet bang om lekker wat boter te gebruiken. Gooi deze knoflook erbij in. En wat je nu doet, arroseren. De Franse benaming van smaak toevoegen eigenlijk aan de steak. De boter smelt. De smaak van de knoflook gaat in de boter zitten. De steak gooi je boven in je pan. En onderaan creëert het zich een smaakbad van biefstuksmaak samen met knoflook. En dit gooi je dus de hele tijd over de steak heen. Zodat het één een beetje doorgaat. Want het moet ongeveer nog een half minuutje. En 2, je creëert extra smaak, want boter is zo lekker. We gaan heel even testen hoe ver de steak is. Hij is nu ongeveer rare. Persoonlijk hou ik van medium rare, dus wil ik hem een klein beetje verder hebben. Dus ga ik nog heel even door. Ik voel dus nu dat hij ongeveer net aan nog geen medium rare is. Je moet altijd onthouden dat de steak even nodig heeft om te rusten. En omdat hij dus in aluminiumfolie komt te liggen, gaart hij ook nog eventjes door. Belangrijk vind ik altijd, zijn de meningen ook over verdeeld en dat is helemaal oké. Dat je een klein beetje open houdt, zodat de stoom eruit kan komen. Dus ik maak een klein beetje een stoompijpje eigenlijk. En hoeveel melk levert dan een Jersey koei vergelijken met zo'n zwart-witte koe? Bij ons geven ze ongeveer een kleine 6000 liter per jaar. 6000 liter. Ja. En hoeveel doet zo'n andere koe, zo'n zwart-witte? Nou, die gaat richting de 10. 10. Ja. Maar de kwaliteit van de Jersey koesmelk is beter, Ja, toch? het is hele andere melk. Het is gewoon veel dikkere melk. Dik, Er zit meer vet en eiwit in. Ja. Holstein koe is gewoon dunner. En dan op het eind van het jaar, Ja. kijk, als je dan ziet naar de kilo's, dan komen ze weer heel dicht bij elkaar. Ja, Want de precies. melk daar zit meer in, is veel zwaarder. Dikker en zwaardere melk, dus eigenlijk dan kom je weer op hetzelfde neer, alleen jullie kwaliteit is 10 keer beter. Ja. Otto Jan die komt zo meteen met iets lekkers. Ik ben heel benieuwd wat hij mee gaat nemen en daar gaan we dus straks mee koken in de studio. Otto? Jo! Ah, daar ben je al. Ja. Wat Kijk, hebben we? 2 stukken. Dit is een stukje lekker gehakt, waar we het over gehad hebben. Hè? Dit is het pure gehakt met die biologische kruiden. Ja, precies. Top. En dit is het beste, wat is, een stukje haasbiefstuk van de koe. Haasbiefstuk van jouw koeien. Van jouw koeien, dat is het fijnste wat er is. Ja, hè? Jij kunt er wel een mooi gerechtje van maken. Daar ga ik iets leuks mee maken, jongens. We hebben dus biefstuk en gehakt. Dit wordt een leuke. Ik denk het ook. Otto? Hey. Jan, dankjewel. Ja. Hey, leuk dat je was. Ja, tof. Dankjewel. Biefstuk heeft nu ongeveer 10 minuten gerust in het stuk aluminiumfolie. Dan gaan we hem snijden. Tegendraad snijden, anders wordt die taai. Mooi medium rare. Is toch prachtig? Een goede steak heeft niets meer nodig dan zout. Het vlees is zo belangrijk dat je goede kwaliteit vlees koopt bij een slager die het juiste vak, of het juiste ding doet eigenlijk. Dit is zo'n echt nostalgisch gerecht van mijn oma eigenlijk. Gehakt brood, groentes erdoor, of een uitje en een knoflook dan. Lekker wat kruiden, eitje, paneermeel, melk. Ja, je kan je gewoon een hele familie mee voeden. En het mooie is dat het even wat anders is dan een standaard AGV'tje die je thuis krijgt. Met een gehaktbal. Gehaktbrood zit gewoon veel meer smaak aan. Super smeuig. Ook een krokant laagje aan de bovenkant. Kijk.
Op een bordje. Kijk dan. Als je dit zo thuis serveert, hè, met wat aardappeltjes aan de zijkant. Lekker wat spersieboontjes, geroosterde worteltjes. Heerlijk. Eet smakelijk. Ik ga heel veel wachten met Ik heb deze fout eerder gemaakt dat het veel te heet is en dan ga je eten omdat je ruikt het. Je denkt, oh ik wil eten en dan brand je je tong. En dan proef je voor 2 dagen niks en dat gebeurde net bij mij. Wauw. Maar onwijs smeuig, dat is één ding wat ik je kan zeggen. Dus om je AGV'tje op te switchen, gehakt brood, ik zou zeggen eet smakelijk en tot volgende week. Komende week in een aflevering van Chef Timon ga ik de snoekbaars bakken. Dit gaan we samen doen met een onwijs mooie aardappelpuree, een lekkere saus chimichurri, deze komt uit Argentinië. Allemaal kruiden, knoflook en dus een krokant huidje op deze fantastisch mooie snoekbaars.